een scheidsrechter ook de volle vergoeding voor vandaag? Ja, tuurlijk. Maak ook geld verdienen, jongen. Jongens. Welkom hier vanuit het sportpark De Rottevallen. Want hier om 8 uur dan krijgen we aan een eindelijk uitsluitsel van watertakomseizoen in de tweede klasse voetballeague in. Is dat Huddegeriep of is dat Jereveense Boys? Dan weten we eindelijk het antwoord. Want hier krijgen we dus de apotheose van die enorme penalty soap. Naast mij staat de man van misschien wel de meest beroemde, meest verneemde penalty ooit in het Frieske betaalde voetbal. Ja. Gerald Sibon. Ja. Dat kan je alleen maar beamen. Ja, nee, ja, ik zou niet snel weten wie nog een belangrijkere panel heeft gemaakt. Ja, Mark de Vries misschien, Mark de Vries, maar die miste. Oh, dat weet ik. Ja, Thierry de JC wie dat. Oh, echt? Oh, dat, Ja. dat weet ik al niet. Maar de belangrijke penalty werd wij het vanzelfs over hebben. Dat is de penalty in FC Twente, Sontje Maaien 2009. Wat wist je nog van dat moment? Nou ja, ik was de laatste, ik was de laatste van de 5. En ja, als hij erin ging, dan was het feest. Dan hadden we de beker. Maar goed, het moeilijkste moment zei men altijd dat je rennen matte vanuit de middencirkel naar de bal. Nou, dat had ik helemaal niet, want ik had toen wel zoiets van, die bal moet erin en hoe die erin gaat, dat maakt niet zo heel veel uit. Dus daar had ik me ook niet echt voorgenomen, maar ik was wel mee bezig van, ik moet doelpunt maken. En ja, eigenlijk wat je daarna allemaal ziet en om je heen, dat heb ik eigenlijk daarna pas ontdekt. Ja, maar goed, heb je dan van tevoren je hoek al uitkezen? Nee. Of doe je op het allerlaatste moment? Ja, ik heb dat die dag op het laatste moment gedaan. Maar wel wetende dat Bosker last had van zijn rechterkant, dus moeilijk op rechts viel, of liever niet op rechts viel. Dus ja, dan maakt het voor hem iets minder interessant om die hoek in te gaan. Zeg maar. Ja, dus Doe hield van tevoren wel in de gaten van, dan zit ik hem steeds maar links van mij. Ja, voor hem Rjochs. Ja, nou ja, goed, maar ik ga ervan uit dat deze teams dat inmiddels ook gedaan hebben. Ze weten nu de goede hoek van de keeper of hoe die reageert. En ja, dus dat ze zich wel daarop voorbereid hebben. Ja, dus, het probleem is natuurlijk wel, bij het profvoetbal kun je altijd alle doelpunten nog een keer weer veromzien. Dit is amateurvoetbal, dit is een plak in de tweede klasse. Er is net van elke speler beeldmateriaal. Nee, maar goed, je weet wel dat je die penalty-serie hebben. Ze hebben al een generale repetitie gedaan, bij wijze van spreken. Dus dan heb je wel een idee van, oké, dit is de keeper en die reageert op deze manier. En dit zijn spelers die wachten of spelers die kiezen. En nou ja, er zal vast wel iemand zijn die met een telefoontje beelden heeft gemaakt. Dus ja, zo moeilijk is het niet. Maar ja, goed, als ze zo ver erin zitten al, naar de rechter dit, naar de rechter, dan ga Het ik wordt ervan al een maand. Nou ja, goed. Dit is de langslopende penalty-serie ooit. Ja, nou ja, goed. En het was geen slechte serie ook, hè? Want de eerste 5 waren allemaal raak van beide teams. Ja, dus, absoluut. Absoluut. Nou is het Wolsa, want dezelfde meisken die het op 17 juni, daar op neutraal terrein bij ONT De Pine op het veld stien, die moeten dus nou weer een strafschop nemen. Maar er is een probleem bij Huddegeriep, want 4 spelers van Huddegeriep, die ben net onwijzig. Mijn vakantie of orenredenen. Ja. Waarvan ik nog eens 2 jongens die Iem nam de derde penalty en die oren de 5e penalty. Dus dat ben normaal sprutsen jongens. Ja, zekerheidjes. Ja, die kies je wel. De 5e vaak wel. En de tweede is vaak als derde of vierde of 5e keuze, zeg maar. Als trainer zou ik gewoon kiezen 1 zekerheidje, altijd. En overtuigend. Ook om de tegenstander te intimideren, de keepers, weet je wel, dat het gewoon bam raak. Dat je zelf een goed gevoel heeft en een tegenstander een minder gevoel. En de 5e, dat moet ook wel een zekerheidje zijn, de rest vul je aan. Ja, maar goed, Huddegeriep mist dus 4 meisken, die ben er net bij. En normaal gesproken het Huddegeriep dus over spelers. Nou, min 4, kom je uit op zongen. Ja. Ze hebben nog 2 reservespelers, waarvan 1 reservekeeper. Nou, dan tel je die erbij op. Kom je op 9. Jereveense Boys hier het zien. Dus 1 van Jereveense Boys
Ja, die mooi net mooi van. Oors staan we hier Ja, over een maand weer. Ja. Dus ze hebben besletten. Klaas de Jong, trainer van Heerenveense Boys. Lorenzo Gaston, die mooi net mooi van. Die neemt je een strafschop. En dat is echt wel logisch, want Lorenzo Gaston, die miste bij de eerste serie. Ja, dat is keihard. Het is keihard voor Lorenzo. Als je het mist, dan lig je eruit. Zo simpel is het. Wat vind je nou van dit hele verhaal, deze hele show? Want ik weet uit betrouwbare bron, nou hier is een kaartje voor Coldplay. Maar dit vind je dus belangrijker als muziek van Coldplay in de Amsterdam Arena. Ja, goed. Ik zou er alleen heen gaan. Ik wist niet, moet ik wel gaan, ja of nee. En, maar goed, en toen kwam je met dit verhaal. Ik denk, dit is eigenlijk wel heel erg bijzonder ook. En ik vind het wel leuk om dit mee te maken. Ja, van wat is nou het geheim van een goede penalty? Want als iedereen dat weet, dan bist je dat. Nou, ik heb ze wel eens gemist. Maar goed, Utrecht uit. Ken ik me nog heugen ooit? Nee, ja. Ja. Was het Utrecht? Nou, we gaan het opzoeken, maar ik ben er vrij bewust van. NAC thuis, weet maar ik wel. dat jouw hier omdat je een penalty ja, nee, ik heb er ook eentje ingeschoten. En daarom sta ik hier. Omdat ik die anders had er iemand anders gestaan. Nee, ja, goed. Wat is het geheim van een goede penalty? Ja, nee, in ieder geval overtuiging. Hij moet in de goal. Zo simpel is het. Ja. En dat is ook de mindset die je moet hebben. En kijk, de ene keer weet je ook van, de keeper die beweegt veel of de keeper blijft lang staan. Dan neem je, of ik nam dan strafschop op een andere manier. Daar moet ik ook nooit de eerste strafschop nemen. Omdat bij mij kan het links of rechts of hoog of laag. Dat is geen vastigheid. Bij de eerste moet je gelijk iemand hebben die gewoon bam, Neeskens, zoiets. Ja. Dan... Maar Neeskens die skeert hem door de midden. En nou heb ik lezen een verhaal van Harm Zijnstra, doelman. En die had er een soort van studie van maken. En die zei als doelman in een penalty-serie, mijn tip is eigenlijk onder doelman om bij de allereerste penalty-nimmer gewoon steen te blijven. Gewoon steen te blijven. Ja, dan neem je je verlies in die serie. Ja, maar in principe heb je 4 mogelijkheden. Of links onderin, links boppen in, rechts onderin, rechts boppen in en door de midden. Ja. Maar als je steen blijven, dan komt de moetoir en die denkt van, net door de midden. Dus dan heb je sowieso al 5% meer kans om die bal te pakken. Ja, nou goed. Ja, het is ook een pokerspelletje natuurlijk. En kijk, je geeft niks cadeau aan de tegenstander als je als keeper blijft staan, zeg maar. Hè? Dus ik kan me nog ooit een penalty-serie herinneren. Voor mij was het Sinou. Die ging altijd eerst naar rechts en dan dook hij naar links. Dat deed hij elke keer. Dus op een gegeven moment, die gasten die wachten gewoon. Hij doet nu dat, dan moet je hem ook in die hoek schieten. Want hij daar toch. Dus dan geef je je geheime prijs. Dus als keeper moet je er ook wel wat slimmer mee omgaan. Ja, en wat doe je dan bijvoorbeeld bij de warming-up? Want we hebben niet gekeken bij de ploegen. Ze zitten nu alweer in de kleedkamer. Ja. Ze dienen wel een warming-up. Ja. Ik kan me echt voorstellen van misschien wil je echt wel even die penalties oefenen. Ja. Ja, dan weet je echt dat het chin stond en die shot mooi. Ja. Wat je dan bewust missen? Dat is hetzelfde. Kijk, het is ook hoe je in je hoofd zit. Hè? Mensen soms die worden helemaal, die gaan dan weer die kant op denken. Ja, maar zij dan doe ik dat. Oh, maar dus je blijft aan het op en neer gaan met denken. Dus daarom zeg ik ook, je moet voor jezelf een beslissing nemen en dat ga je doen. En als je een penalty wil nemen, dan doe je dat. En als je het niet wil, dan doe je het lekker niet. Ja, nou is het zo trouwens dat bij Hudde Griep, die missen dus sowieso voor jouw spelers. Echt de interim trainer, want ze binnen het seizoen begonnen met Gerry Schouwenaar. Gerry Schouwenaar, de rest toch nooit zien voetballen. Ken je hem nog? Gerry Schouwenaar? Nee. Jaren 80. Jaren 80. Okay. Maar goed, dat wie de eerste trainer. Daarna kwam Peter van Strien. Die is intussen op vakantie naar Amerika. Oh. De nieuwe trainer is Jan Stoker. Van assistent-trainer bij Drachtster Boys. En dit is eigenlijk zijn allereerste klus bij Hudde Griep. Het is een kennismakingspartier gewoon. En nu met Jan Stoker dus van de groep staan om deze penalty-serie te begeleiden. Ja. En collega Roelof de Vries die vong hem op hier op Sportpark Rottevallen. Maar die vraagt hoe dat nou voor hem is. Ja, een hele rare situatie natuurlijk. Maar het bestuur had me vregen altijd ervoor wil staan. En dan doe ik dat. En de trainer die de 40 keer dient, Peter, die is op vakantie. En de jongens maar toch een beetje begeleiding nodig hebben, wat ze het vooral zelf doen natuurlijk. Is dat wel nodig? Nou, vooral voor de warming-up even. En de volgorde maken we voor waar de panels neemt en wanneer, et cetera. Dus dat is wel handig dat er nog geen trainer bij is natuurlijk. Hoe is maar de zenuwen? Ja, prima. Ja, echt? Ja, goed, hier rijd je heen en denk waar rijd je eigenlijk heen? Dat hebben we in auto zijn. Van, we zijn 4 weken verder. Ja, goed, dit hebben wij er nooit in het mooi maken natuurlijk. Nee. En zenuwen, ik denk dat de zenuwen meer bij de spelers zitten dan bij mij. De grote vraag is natuurlijk, hoe ga je hem nou taret? Nou, net zo bijzonder volle, want we hebben gewoon stil al in 4 weken. En vorige week toons weer voor het eerst bij elkaar kwam.
Om toch even de groep bij elkaar te hebben, hè, want er is al wat gebeurd in de pers en alles. En goed, oude Juster, oude Roemenië, hebben we nog even een keer bij elkaar wist. Hebben we nog even penalties genomen. Er zitten wat stiftjes bij, maar ja goed. Ja, wat panenka's. Wat panenka's, maar ja, dat weer meer te lol. Ga je voor de afstraft en die mag je net innemen? Nee, goed, penalties kan je eigenlijk net op trainen. We hadden er wel wat op traind. We hadden ouder dan 2 weken hebben we nog traind. Met een nieuwe groep om eigenlijk weer als bedoeling een soort kennismaking met een nieuwe trainer. En voor mij mijn nieuwe groep. Maar ja, dat is natuurlijk al een beetje oorsworden. En waar één keer erop traint, ik net te volle, ik wil er net te volle aandacht op vestigen. En we een oefenwedstrijdje aan Leeuwardia. En die wint ze vriendelijk om na de wedstrijd nog even een penalty-serie te doen. Dus dat hebben we die in. Woen? Die hebben we gelukkig gewonnen, ja. Dus dat had in ieder geval een goed gevoel, jongen. Wie dan moeilijk dan om te kiezen wie er nou innemen mag? Nee, ik ga gewoon de cel aanhouden, want de eerste 5 heb ik maken. We moesten de Joert, ja, de regels verhoor ik per dag bij de KNVB. Ik moest de Joert weer in nou gooien. Omdat de griep ziet maar een aantal jongens die op vakantie zijn. Dus ik moest er in nou hellen. Ja goed, ik heb een logische in de hellen. Die achteraan. Even voor de duidelijkheid, hoeveel mag je er uiteindelijk een penalty nemen? 8 spelers en de keeper. De jongen niet totaal, maar de keeper is erbij. Ja. Dus bij mij moest er weer in nou. En naast die warming-up ik nog penalties nemen? Of? Alleen voor liefhebben die het wil. Als ze zelf een panel nemen willen, dat zich daar goed bij vielen. Maar we het in ieder geval net organiseren. Hè, voor ze van iedereen nog even een panel nemen. En dat iedereen zich daar goed bij viel, dan moet dat vooral doen natuurlijk. Succes. Ja, dankjewel. Ja, en dat zei Jan Stoker, de trainer dus van VV Hudde-Griep. We weten intussen, ja, dat is eigenlijk een soort van doevel uit een doosje. Want bij Hudde-Griep, die hebben we de doelman wisselen. Want normaal sprutsen, bij ONT, wie het Darius Veenstra, die is die op doel. En ze hebben nou Freek-Jan Oosterhuis. Dat is een specialist. Dat is een specialist. Die is net van een kopgrutter. Oké. Nou ja, dat kind toch heel belangrijk wezen. Als het allemaal binnen de regeltjes past. Ja, ik zou het ook doen. Maar ik zou eigenlijk door de hele club kijken. Wie zijn mijn beste strafschoppennemers? Misschien wel in de jeugd of in een derde maar dat elftal. mooi niet van de KNVB. Oké. Nee, de KNVB is wel streng. Die zou echt van dezelfde mensen die het op zondje in juni echt op het veld staan. Ja. Die moeten nou weer een strafschop nemen. Dus echt mensen die het al wisselen wien. Ja. Die moet je nou net een strafschop nemen. Dus je kan ook niet snel een keepertje aantrekken of zo. Nee, maar wel deze Freek-Jan Oosterhuis, die wie de reservekeeper. Ja, die was toen. En die brengen ze dus nou in. Okay. En ik weet net, ja, want daar zit die ek Freek-Jan Oosterhuis, dat shot nou Jereveense boys ek, dat die denken van, er is nou een orenkeeper bij Hudde-Griep. Daar komt ook trouwens het arbitrale trio. Daar hebben we ook nog de namen van, om even heel dol volsluin te wijzen. Even zien, dat hier ik ergens opschreeuwen. Maar dat ben ik nou even kwijt, maar daar komen we dan wel achter. Goed. Ik heb wel gekeken of het net goed zat. En dat zat goed. Dat zat goed, hè? Ja. Wat wist je van de warming-up van de skiërsdochter? Ja. Tikkeltje onder de rug. Ja, het had niet zo gehoeven. Het is eigenlijk alleen blazen en wijzen. Dus dat is het eigenlijk. Ja. Maar goed, we gaan gewoon kijken of dat goed gaat. Ja, er is nog wel trouwens een tos. Want er moet nog wel tost worden voor wat er aan zijn begint. Bij de onvierde steenklinger. Dat is Jelko Witteveen. Die wint het nou trouwens op het Jereveen. Die komt van Hudde-Griep, maar Jelko Witteveen die wint het op het Jereveen. Maar daar zit er ook wel hier wat in, of niet? Ja, zeker. Want dat is de onvierde van Hudde-Griep. Ja. En die zei van, ik bloot sowieso nog 1 jaar voetballen bij Hudde-Griep. Maar takem seizoen, dan heeft die oorskrouwing onvregen bij. Ja, nou ja. Heerenveense Boys. Ja, om de soap nog mooi te maken. Tjoch, denk je bij de doelmannen Bas Doosje en Darius Veenstra. Ze zullen haar een kleermaatje dus aanstaan voor de eerste strafskop. Die wordt nou ook deel terug de skietsdochter. Oké. Ja, en nou, wat gebeurt er nu allemaal met die spelers? Want die staan daar nou te wachten. Ja. Maar hoe omschreeuwt dit moment is? Hoe is dit voor spelers? Nou, goed, met Olympisch team hebben we het ook wel eens gehad. En dit is natuurlijk een soort van beetje koude oorlog. En statistieken wijzen uit dat als je samen met elkaar staat, arm in arm, en echt een soort teamgevoel creëert en iets dichter bij de goal staat. Je moet eigenlijk achter de lijn staan, maar er staat wel iemand op te letten of ze ook daadwerkelijk op hun eigen helft staan. Maar dat je dan een stapje ervoor doet, zeg maar, dat je de tegenstander intimideert. En nou ja, goed, als dat is een theorie. Ja, daar hebben ze allemaal naar gekeken. En ook als je
als je scoort, dat je met z'n allen echt gaat juichen, zeg maar. Dat je echt dat gevoel gaat creëren. Ja, we gaan trouwens, Sjen, naar Hudde Griep begint. Ja. Dit is Rudy van der Veer. Rudy van der Veer die komt nou bij de eerste penalty van Hudde Griep. Die scoorde, want die wie de vierde penaltynummer bij ONT. Daar komt Rudy van der Veer. Contra Bas Doosje. Nou, die tikt nog een keertje in de lotto om Sjen te litten dat hij dat wel degelijk bij kan. Van der Veer! En het is feilloos. Ja. Hoe belangrijk is de eerste? Ja, nou ja, goed. Dit is wel lekker. Dit is ook onberispelijk en ja, dat is netjes. Normaal zeg je van het fluitje van de scheidsrechter, dat is geen startsignaal. Zeg maar. Het is niet zo en rennen. Het is gewoon een teken van je mag de penalty nemen. En dus eigenlijk zou je zeggen van nou oké, pak nog een keer je adem. En, maar goed, keeper was... Redelijk kansloos. Ja, maar ook heel snel in de andere hoek. We gaan het Time and Pen. Team and Pen moet ik zeggen. Team and Pen, de onvierder van Jereveense Boys. Pen en... Goeie goal. Vingertoppenwerk. Ja, maar dit is hetzelfde. Gewoon onberispelijk feilloos. Dus het, keurige penalty. Ja, daar heb je als keeper ook... daar heb je als keeper niet zo heel veel... ja, kun je niet zoveel aan doen. Kan niets van doen. Nee, maar precies. Goed, ik ben wel benieuwd wat er nu gaat gebeuren. Omdat deze keeper al heel snel een hoek koos. Bas Doosje. Bas Doosje. Ja. Ja. En dan ook nog, want we hebben ook wel een beetje die taferelen wat we ook wel zien hebben op het WK met die doelman van Argentinië. Ja. Intimideren. Ja. Nou, daar is dan ook wel weer een theorie over. Hè? Van wie laat je wachten? Laat je de keeper wachten of laat de keeper de speler wachten? Hè? Want Van der Sar deed het ook altijd. Die liep altijd even naar de zijkant. Die liet de speler gewoon wachten. Dus die stond daar en die moest wachten tot hij weer terug was. Dit is Jorn Jongsma van Hudde Griep. Jorn Jongsma. En? Netjes hoor. Ja? Ja? Ja, die zit erin. Dat is heel mooi. Ja. Ja, Ze zezenbolles. Als het er maar in zit. Dat is jouw theorie. Nou ja, goed, maar ze dat is ook zo. zezenbolles van, als er echt spanning op zit, dan zit je vaak over je standbeen heen. Dus een rechtsbenige speler zit hem dan voor hemzelf in de linkerhoeken. Ja. Nou ja, hij moest, de keeper wachtte nu heel lang, dus dan hoef je iets minder hard te schieten. Hè, want hij wachtte wat langer. Dus dan is hij ook wat later in de hoek natuurlijk. Ja, dit is spits, denk ik. Ja, spits. Dennis Otter. Wie invaller. Wout Weghorst, avant la lettre. En? Bam. Wat mij opvalt... Dat is wel het favoriete hoekje, hè? Nou, dat wou ik direct zeggen. Ja. Ze zitten hem eigenlijk alle jaar voor de keeper Jos. Ja. Ja, nou ja, goed, dan klopt jouw theorie dan toch, hè? We alle vier rechtsbenig ook. Dus alle vier over het standbeen. Ja, nou ja, misschien hebben ze nog wat in petto. De laatste 6 strafschoppen. Dit is Edde Wolters. Edde Wolters die ziet natuurlijk echt bij die eerste 5 strafschoppennummers van Hudde Griep. Ja. Daar missen er 2. Dat is Jesme de Graaf en Robin van der Akker. Die binden er net bij. Maar dit is dus Edde Wolters. Hij scoorde bij ONT. No contra Bas Doosje. En... Oh. Ja, nou ja, goed, het is weer over de standbenen. En het is, kijk, soms dan, als de keeper in een goede hoek zit, dan duw je hem er nog wel eens naast. Omdat je denkt, de keeper gaat ook die hoek in. En duw je hem, maar dit is natuurlijk... zeg het maar gewoon. Ja, dit is slecht. Slecht, ja. Maar ik denk dat hij dat zelf ook wel weet. Maar dit wie een oorlogmeter, denk ik. Of een meter. Ja, dit was wel ver. Maar ja, dat was helemaal niet nodig, want hij lag al in de hoek. Maar ja, goed, dat is ook wat spanning met je doen. Ja. Dit is Kevin Rechts, die ken jij. Ja, Kevin Rechts van Jereveense Boys. Want hoe ken jij hem? Hij speelde voor de VV Heerenveen. En hij scoort nou onberispelijk. Ja. En Dobier is toen trainer bij VV Jereveen. Ja. Nou, dit is gewoon een goede strafschop. Maar ook gewoon goed gekeken. Keeper verkeerde hoek in. Simpel binnenschuiven. En dat had hij vorige ook gekund. Ja. Alleen, hoe heet hij ook alweer? Die vorige? Die het miste? Edde Wolters. Edde. Ja, we gaan nou naar Itwer. Itwer Steringa. Ja, maar dan komt de druk er al een beetje op, hè? Voor Itwer. Ja. Omdat zijn maatje die het mist. Ja. Zo is het ook. En zou je dan weer nou in de linkerhoek zit? Wat denk je nou? Ja, ik zou het wel doen. ja. Gewoon doen. Ik heb nog geen bal gepakt. Itwer Steringa en die keeper. Oh, hij pakt hem. Hij pakt hem. Itwer Steringa mist. Nou, dat is klaar, hè? Bijna. Nou is het bijna klaar, want nou bloot het 3-2 voor Jereveense Boys. Ja. En dan kan nou de vierde man, dat is Lars Koelma, die kan nou zorgen dat Jereveense Boys promoveert naar de tweede klasse. Ik hoop dat hij links is. We kunnen het een vreetje. Bist je links, Lars? We gaan het zelf zien. Nee, je moet hem niet echt concentratie. Nee, dat is echt heel flauw. Dit is Lars Koelma, jongens. Leidt nou de baldeel. Hij is rechts. Ja, dat hoop ik nu wel, ja. Ja, dat hoop ik ook.
Daar komt hij. Koema. En het is... Ja, dat is genoeg. Het is Dat is goed. Jervise Boys. Prof Gerrit. Want ze zitten alles raak. 4-2 voor Jervise Boys. En het is feest. Ja, dat is mooi. Ja. Ja, dat is echt, dat is wel bijzonder aan sport dit, hè? Ja. Ja, wat, nu hebben die gasten, die hebben nu helemaal niks. Die zijn 4 dagen dronken geweest. En die hebben nou helemaal niks. En nou is het eigenlijk, want hoe lang ben we het wandelen? We zijn 4 minuten aan het wandelen. Ja. En we weten al dat de Hudde Griep degradeert naar de derde klas. Ja. En er is ook geen, denk ik, die nou heel gauw een reactie aan wil. Maar Nou, ik niet hoop zo, wel dat wij een reactie krijgen van... Maar Roelof rent er wel even achteraan. en we weten dat is Roelof van toevertrouwd. Ja, nou ja, goed. Die maakt nou de spelerstaaf van Jervise Boys. Anders FJ. FJ, kom maar eens even. FJ, de doelman van Hudde Griep. We vregen gewoon. Oh, net. Toch net. Hij mooi net. Hij mooi net van zijn teammanager. Want ja... Ja, nee, dat zijn ook bepaalde protocollen, hè, met pers en aanvragen en dat soort Ja, dingen. het lijkt wel op telefoon. Ja. Nou ja, goed. Dus maar beter dat het zo is, dan krijg je dan krijg je er ook geen gouden hoer over. Nee, hier Gewoon staan er wel eens netjes. problemen mooi van. Dan moet je weer, bijvoorbeeld toen bij FC Utrecht, ik kan me dat nog heugen omdat ik er zelf toen ik bij wie, dat wist toch nog niet meer. Maar toen is de penalty mist en dan komt er een onvraag, in dit geval dus van Omroep Friesland. Ja. En je hebt een penalty mist. Nou, 3 keer raden werd het interview gegeerd. Ja, nou ja, goed, dat weet je van tevoren. Maar ja, goed, als je er eentje inschiet, dan gaat het interview daarover gaan. Ik bedoel, dat is nou eenmaal zo. Dus ja, Sorry, ik moet die onderbreken. We gaan naar Bas Doosje. Een hele goede avond, denk ik. Zo ben je in de grote held. De pakste 12, de pakste eigenlijk in keer mis. Is maar even naar die eerste die misgeeft. Blaast hem nice, hoe ging het? Ja, hij keek naar de hoek waar hij hem vorige keer ook schoot. Dus ik dacht, nou dat doet hij weer. Maar dat deed hij nu toch niet. En ik denk dat daarom zijn vasthoek, dat hij hem daar niet in schoot, dat hij hem daarom miste. Dat denk ik. Ja. We gingen heel soort in die hoek kijken. Ja, maar ik had het wel verwacht. Vorige keer was het andersom. Maar ik dacht, ik blijf wel bij mijn vasthoek. Dus ik ga er vol voor. En nou ja, uiteindelijk schieten er 2 mis. En daar ging ik voor. Ja, en dan stie ik naast de goal. En je staan dus 1 penalty voor. En toen moest je daarna weer op een goal staan. Ja. En toen was het even kwijt, hè. Want toen was het ziekje van, hey, is nou de eerstvolgende die ik stop, is al klaar? De vreeg is nog eerst onder assistent scheidsrechter. Ik wist het donders goed, alleen je probeert toch een beetje... Ja, echt waar? Was dit slim? Tuurlijk. Je moet altijd een beetje proberen om die jongens eruit te halen. En daarna pakte ik hem ook. Dus ja, het heeft wel geholpen. Ja, precies. Die assistent scheidsrechter, maar die reageerde net. Die reageerde niet. Nee, ja, maar ja, die doet ook zijn werk. Dus ja, En toen zie je die haatscheidsrechter, die reageerde eigenlijk net. En die ziet wat te tellen, volgens mij. Klopt. En die wist het eerst niet, maar toen daarna bij Lars hem net scoorde, zei hij van ja, als jullie deze maken is klaar. Dus jongens, al die rechts van die en dan die stopst, die gaat dan links van die. Ja. Hier staat, ja, dan ga je dan een voorgevoel, hoe werkt dat? Ja, deze jongen deed precies andersom. De vorige keer dat hij hem nam, keek hij steeds naar links, schoot hij naar rechter. En nu keek hij steeds naar rechts, dus ik ging weer naar links. Dus ja, alles onthouden en nu doet het zijn werk. Ja. Nou, en nou laan je maar uit. En nou lees je me dus net uit die tweede klasse. Is er nou dan zoiets van, ja, lekker? Of is er zoiets van, ja. Je pakt hem niet zoals je wil pakken. En ik moet ook een compliment geven aan Hardergerij. Want het zijn echt fantastische mannen allemaal. En voor de wedstrijd is het ook gewoon gezellig. En dit gun je die jongens ook niet. Want die jongens hebben natuurlijk ook hun best gedaan. En voor hun is het nu extra zuur dat ze hem nu helemaal degraderen. Dus ik vind, jongens, al diep respect naar die jongens toe. En ik hoop dat ze voor ons zo snel weer promoveren. Dat hoop ik echt. Maar het is natuurlijk wel lekker dat je hem zelf pakt. Ja. Alleen het is niet op de manier zoals je hem had willen pakken. Nee. Maar ja, je ging dus eens een kind van, nou ja, je had gewoon eerlijk gewoon kleer. Volgens de regels heb je hem eerlijk gewonnen. Alleen, tuurlijk, je hebt altijd wel een beetje een onderbuikgevoel. Want ook die jongens daar in Hardergrijp gun je dit echt niet. Dat echt niet. Hij is nooit dacht van, nou, ik wil dit eigenlijk net. Ik wil hier eigenlijk net heen. Zeker wel. En daar hebben we ook wel vooral met de spelersraad. Ik zit er samen met nog 4 jongens in. En daar hebben we ook zeker wel over gehad. Om te zeggen van, nou jongens, we doen het helemaal niet meer. Omdat we dit, het wordt nu zo'n grote soap. Het leek mij een GTST. Dus toen hebben we gezegd van, nou ja, dan stoppen we ermee. Maar de helft van de groep die wou toch liever door. Nou ja, dan weegt dat harder, punt. Ja. Nou, maar het feest zien dan. Doe het feest in, dankjewel. Ja, dat zei Bas Doosje. Ja, dan ben je in één keer de gevierde man, hè? Ja, goed, hij pakt er eentje. Dus daar maak je wel het verschil mee. Dus... Ja, maar bij die oren, de leider hield hij het als eerste op de groep. Ja, nou ja, goed, er was wel iets op aan te merken. Maar mensen zien er ook zand in de ogen strooien. Hè? Dat je zegt van, nou, ik geef ze er 3 en ik pak er eentje. Ja. Nou ja, die ene werd ook slecht ingeschoten. Die schoot hij gewoon naast. Ja. Maar goed, ik kan er geen ongelijk geven. Als je wint, heb je vaak gelijk. Zo is het. We gaan naar Klaas de Jong. Klaas de Jong zit weer bij Roelof de Vries. Ja, dat is de hoofdtrainer van Heerenveense Boys.
Nou, zag ik naar jouw gezicht en denk ik, nou ja, wel blind, een soort van opgelucht, maar ik ben net helemaal. Had ik het zo een beetje goed? Ja, ik denk dat de omschrijving heel goed is. Ja, tuurlijk, in Wenner ben ik wel blij natuurlijk, want we gaan naar die tweede klas staan. En dat willen we graag. Het begin van het seizoen, je voetbalt het hele seizoen ervoor. En we hebben een fantastisch seizoen gehad, alleen krijg ik net goed genoeg. Maar 66 punten wil je tweede. Maar goed, hoe het goed is, dat zou je op zo'n manier wil je net promoveren. Nee. Maar is er dan wel een beetje blijdschap dan nog? Ja, het moet even dalen. Het moet even indalen en het zal haast wel wat komen. Alleen nog, ja, dan heb ik wel een beetje begrip voor Hudde Griep. Want die ben heel zoer en ja goed, dat viel je dan ik wel een beetje. Ja, maar je kan niet zeggen ja. Maar je hebt hier niet nee zeggen kinderen. Kom je hier net de Hudde Griep is terug gepromoveerd. Dat hier kind, hè? Maar dat hebben ja, nooit echt oerwagen of uiteindelijk net beslist. Dat hebben we net beslist, nee, want hij gelijk, ik had tijdens op het tuin van de wedstrijd heb ik al aangegeven dat het net klopte. En het seizoen begin hebben ze niks meer dienen, hebben mij niet gelijk aan de bel getrokken, want ik vind gewoon als je het hele seizoen voor voetballen, dan moet je reglementair uitschakelen worden en net onreglementair. En dat weer een beetje de beweegreden. En, ja. Er wel altijd achter dat je dit zou dienen hebt. Ja, absoluut. Ja, absoluut. Want, en ik heb heel veel reacties gehad van andere clubs en van trainers die hier hetzelfde dingen. Dus ja, en Hudde Griep ik denk ik. Maar goed, dat kan ik net zeggen. Nou en nou, om op een platte kaart terug het dorp? Nee, we uitpraten, we gaan even naar de kantine. Hier wel uitpraten van tevoren. We sluiten het even nou nog. Hè, want ja, we zijn eigenlijk vorige week toen pas bij elkaar komen. En we sluiten het even nou. Maar een biertje aan de bar. En dat is het. Gefeliciteerd. Dankjewel. Daar heb ik ook wel wat van op geleerd. Ja, dat zei Klaas de Jong. Ja, en zo kan het dus gaan, hè, Gerald. Want Bas Doosje, wie dus 4 weken lien, wie hij nog, nou ja... Dat is Glemiel. Dan was hij de Slemiel. Ja, en nou gaat hij van het veld om met een grote grijns en dan is hij de held. Ja. Ja, dat is ook weer sport. Dat gaat zo snel en nou ja, goed, ze heeft de kans gekregen. Dus ja. Ja, bijzonder. Ja, het blijft, maar als we nog eventjes refereren naar die penalty-serie toen op Sontje Mooi 2009. Dus die in de penalty-serie natuurlijk in Heerenveen en FC Twente. Daar mochten ze, er zit een wesp bij je nek. Daar mochten ze de lijst nemen. Maar Hans Vonk hier heel graag in Tjenhouden wonen. Hij hier graag de 4e man wezen. Ja, natuurlijk. Nou ja, goed. Kijk, de keeper heeft daar 5 kansen voor. Zijn niet, dus het is niet het makkelijkste werk om een penalty tegen te houden. Maar jij hebt wel 5 keer een kans. En ja, goed, hij heeft er eentje overgekeken. Dus dat hij natuurlijk, die van Youssef Hersi. Ja, dat heeft hij prima gedaan. Ja, en dan komt de druk bij de laatste man. In dit geval wie stoot dat. En dan is Kersten gewoon onberispelijk binnen. Ja, als ik mis, dan is er nog niks verloren in principe. Hè? Dus wat dat onbelangrijk wie die in druk? Nou ja, goed. Een beetje wel natuurlijk. Ja, natuurlijk. Er zitten toch wel 60.000 mensen te kijken. Maar goed, daar ben je dan helemaal niet mee bezig. Nee, 60.000 mensen. Ja, wat dat onbelangrijk. Het publiek is de grote verliezer. Hè? Want hierachter wordt alweer traind. Want ik weet bijvoorbeeld dat Rottevallen die ben degradeerd. Vanuit de 3e naar de 4e klas. Ja, dan moet er getraind worden. Dit is de A-selectie. Die moet er nou weer... ja, goed. Onder... Het is nog niet helemaal compleet, denk ik. Nou, dat denk ik wel. Ik denk dat ze redelijk compleet winnen. Nou, denk je niet? Ja. Nou ja, maar goed. Ja, dat is, ja, als je verliest, dan moet je harder trainen. Zo is het. Maar het publiek, daar hebben we ook eigenlijk net daar, is wel de grote verliezer. Ja, dat vind ik ook. Maar daar is sport ook voor. En nu ga je zeg maar weer iets met sport. En er zit heel veel aandacht aan. Zelfs, ik geloof SBS is hier. We hebben zelfs een analist. Het is een Champions League-achtige setting. Ja, nou ja, goed, maar het is ook wel weer grappig en ludiek. Maar aan de andere kant ook best wel weer serieus. Je hebt er een compleet concert voor afgezegd. Ja, nou ja, goed. Maar ja, hoe leuk is het als hier allemaal mensen komen? Dat is toch prachtig? Daar kun je er ook weer wat leuks van maken. En nou ja, goed. Dat is waarschijnlijk uit veiligheidsoverwegingen wellicht niet zo handig. Nee, men wordt toch wel benauwd voor ongeregeldheden. Want er zit misschien een vleugje van, nou ja, ik vind het wel 4 zocht, maar Cambuur Heerenveen. Heerenveense boys, de link bij Heerenveen en Cambuur bij Hudde Griep, omdat het dicht bij Ljouw het leidt. Ik denk dat het lichtelijk goed dreun is. Dan zit je gewoon veilig op het hoofdveld van Rottevallen. Ja, maar ik heb dat sowieso. Ik snap wel dat er wat rivaliteit is, maar ik heb dat eigenlijk nooit gehad, gelukkig. Nee, maar hier is wel eens vaker West op het hoofdveld van Rottevallen. Nee. Konden ze daar eigenlijk wel? Toen stond je de onkamers op het parkeerterrein. Ja, wel. Want Harkema een stukje verderop, toch? Ja, daar ben ik wel een paar keer geweest.
Dus ze zijn ik kom via de kom ik meneer, hier meneer langs. Simon. En Duitse Kroes woont hier toch ook vlakbij, of niet? Ja, dat weet je dan weer, hè? Dat is Jestermaar, Ja, Oostermeer. dat is een stukje verderop. Ja, een toch? stukje verderop. Ja, precies. Daar ben je ook wel eens thuis geweest. Nee. Dat niet. Nee, dat niet. We beginnen naar Jan Stoker. En Jan Stoker, dat is de trainer van VV Hudde-Griep. En die zit bij Rolf de Vries. Jan Stoker is de trainer van Hudde-Griep. En Ivan Stering gaat er door Master. Ik wil even bijkomen, jongen. Ik zie kijk eventjes met hem te praten aan de zijkant. Je twijfelen wat, maar we nog wel voor die camera komen. En de Wolters is een van de mannen die de penalty miste. De eerste, die zei nou nee. Hij zei er vond ik bij van ja, als de jongens van Heerenveense Boys hier trots op wezen matten, dat mag wel is, dan moeten ze maar eens een keer goed in de spiegel zien. Nou Jan, ontdij het wordt. Ja, nou ja, ik snap die reactie wel, ik heel eerlijk ben. Hè. De manier, we gaan eens zo'n keer won. En dit is ontzettend onrechtvaardig voor de jongens. Er is een procedurele fout gemaakt door de scheidsrechter. We hebben beide teams aan de voorkant overigens mijn akkoord binnengang. Want het is wel aan de voorkant naam bij de scheids. Wat ik begreep althans, is dat we aanjonen is van hey, de mat een speler bij de griep. Nou, scheids het zijn dat hoeft net. Heerenveense Boys derde ik mijn akkoordgang. Nou ja, en als het dan verliest en uiteindelijk daarop weer pakken wordt. Nou ja, ja, hoe zeg ik dat? Ik vind het net heel sportief, like het sas is. Hè. En uiteindelijk, de jongens die willen promoveren, dat snap ik echt wel. En dus ze doen hun best om die panels erin te zitten, dat is ik in goed drocht. Maar ik denk dat een beetje bescheidene dat vieren, dat die wel wat gepast was. Maar aan de andere kant, als ze nou heel bescheiden vieren of net, voor u is het natuurlijk gewoon een enorme domper. Mag je even dichterbij roepen, ja? Dan ben je beide even in beeld. De OB's is die tweede penalty daar aan nog even noemen, maar zou Jan, die trainer, het een beetje goed? Zit daar dat zagerijn van je vooral in op de wijze waarop Heerenveense Boys dit vieren eigenlijk? Ja, dat sowieso. Je staat hier sowieso al voor lul natuurlijk hier op de plaatselijke dinsdagavond in Rottervallen. Dus je vraagt je sowieso al af wat je hier doet. En ja, als ze dan nog zo gaan juichen, ja, dat is wel extra lullig natuurlijk. Ja, dat is gênant, is dat een goede woord? Ja, gênant, ja. Verwoord ik het misschien nog wel keurig? Ja, even wordt het keurig, ja. In de eigen van je spelers, van die normale spelers, een soort woede. Ja. Dat is het ik. Ja, tuurlijk. Ja, je degradeert nu uiteindelijk wel. Ik mis zelf ook, daarom voelde ik me ook verantwoordelijk om voor de camera te komen. Ik wil zeggen dat ik hartstikke trots op onze club ben. Iedereen heeft zich sterk gehouden, dus vandaar dat ik voor de camera kom. Ja, nou, grote klasse, dat is dat dorst en dat is dat toch nog die verantwoordelijkheid op die neemt. Om toch even dat gevoel te uiterien van was nou hast. Ja, tuurlijk. Dat vind ik wel belangrijk. En ik weet dat iedereen Hardergrijp hartstikke trots op ons is. En we gaan er alles aan doen om volgend jaar weer terug te komen. Ja, maar we nemen hoe die penalty. Hè? Ja, nee, dat is goed zo. Ja. En nou? En nou is het dus clear, streep eronder. Ja, het is nog iemand sa? Nou ja, even balen. Maar ik net te lang wat Edwin terecht zei. Ik denk dat jongens trots mij wezen hoe ze het verjaardag hier uiteindelijk dienen samen met de trainer hè, Peter van Strien. Zij is wedstrijd op hier gewonnen. En dus daarmee is hartstikke trots op wezen. En ik denk dat dat een mooie basis is om het derde klas in te in. En dan zien we hoe ver we daar weer komen. Maar voor nu eerst even los van het voetbal. 4 weken vakantie. En ik denk dat iedereen daar ook wel eenmaal thuis is. Kop ervoor en kop omheen geven. Gaan we doen. Ja, dat wie de equipe dus van Hudde-Griep. Nog even naar de twee missers, Gerald. Erde Wolters en Itwer Steringa. Had je dan nog een tip voor deze man? Want toen is het van ja. Ja, schieten. Ja. Nou, de eerste die moeten dan echt binnen de palen schieten. Proberen in ieder geval. Ja. En die andere die moet echt goed kijken waar de keeper. En dan moet je hem of in de andere hoek ook in de andere hoek schieten. En half hoog, half in het midden. Ja, dat is te makkelijk voor een keeper. Is te makkelijk. Ja, zelfs voor een keeper die het al vrij betiert een hoek kiest. Ja, en ook zeker als je al een maand weet dat je een penalty moet nemen. En als je dan zo executeert, zeg maar, dat is wel maar heel matig. Matig. Dat is eigenlijk de kwalificatie van Gerald Chabon. Matig. Bij deze strafschop wel. Ja. En dan nog een tip van, want die jongens die lezen nou aan ze misschien wel, die staan naast een minutenlang naar het plafond te staren dat ze op bed lezen. Gewoon gauw kop omheen en je moet je er weer overheen zetten. Ja, nee, goed, het seizoen staat wel weer voor de deur natuurlijk. Dus je moet wel weer door. Zo simpel is het wel. Ja, in de tweede klas. Ja, nou ja, goed. Voetbal is voetballen. Maar het maakt wel wat uit, inderdaad. Maar ja, dan had je maar beter je best moeten doen. Zo is het. Dat is dan Wrang en Hut. Aan de andere kant is het echt net, Visto, misschien echt een overwinning van Heerenveense Boys. Maar een beetje een bijsmaak? Ja, dat vind ik wel. Zo voelt het ook wel voor mij. Ik had er helemaal niks mee, maar ik vind het wel echt sneu voor die andere gasten. Die hadden natuurlijk
Ja, die zaten al in die tweede klasse. Die waren 4 dagen dronken van geluk. Nou ja, goed. Ja, en dan nu in één keer speelt ze in die ballon. Zeg maar. Het is voorbij. Ja. Ja. Goed, nou ja, wat echt voorbij is deze uitsturing. Ja. Ik vond het leuk dat ze de wierst. Ja, nee, goed. Die wordt best wel voor veel dingen gevraagd. En ik zeg wel heel vaak nee, maar... Dit wie ludiek. Je kon geen nee op zeggen. Nee, er is zelfs een concert. Ik zeg het nog 1 keer. Nee, van Coldplay van Oorzaai. Ja, wie zijn dat eigenlijk? Coldplay, precies. Ja. Ach ja. Dankjewel, Gerald. Dat is erbij wie dus als analist. Ontsafie, deze extra uitsturing dus van Omroep Friesland via de livestream. Alle te zien via de Omroep app. We weten dus nou, Hudegriep degradeert naar de 3e klasse. En de nieuwe 2e klasse, eindelijk is het dan Safir voor Heerenveense Boys. Zij promoveren en spelen je takomseizoen in de 2e klasse. Tegen dank voor Tjen en tot de volgende keer. Ontjen, dag.